Die hard. Jesus McClane, you look like shit. I am shit. Dat weet ik niet. In de avond staan wel. Ja, ik weet niet hoe dat komt. Ja. Ik weet niet, waar is die Yves Rocher? Hé man. Die ga ik ook mensen die frustreren. Ja, Ik toont het stuur ook mensen. het was een mooi moment hier. Kom die aansteken hè meteen. Kom je aansteken. Kom die aansteken. Hij is in de slaapzak dan. Wat Zeg even iets. Doe die in de rust. Bedankt. Pop. Bedankt. Maar dat is een kaart op. Warning. Kaart. Zeg dan onmiddellijk iets interessants. Zijn we allemaal klaar om Zeg erop jij te iets gaan? interessants? Bedankt even Nudel man. Niks van nu normaal. Zijn we klaar om erop te gaan? Zijn we? Ik weet alleen dat ik... Ben we daar gewoon. Ik ben klaar. Ik moet alleen nog altijd denken aan die twee meisjes van eergisteren. Je was een lelijk joh. Oh, wat een lelijk, dat is echt geinig. Nu opgeven. Kan niet aan.